Cifra ng palokita hospitalización para pacientes de COVID un día más está aumentando. Ayer era 8 de ICU y 10 riba piso regular. Un aumento regular de 5 pacientes ayer só y un menos. Pregunta está con la situación de hospital está en general para lo que te trata COVID aquí en Aruba. Ik denk dat we inmiddels natuurlijk de conclusie kunnen trekken dat de derde golf is begonnen. Wij zijn vorige week al begonnen met het opschalen. Dus we hebben een hele afdeling weer ingericht als COVID-afdeling. Die ligt nog niet volledig vol. Dus we houden wel op de achtergrond nog een afdeling op B4 houden we beschikbaar. Het vraagt opnieuw weer enorm veel van onze medewerkers. Maar we kunnen tegelijkertijd op dit moment ook nog wel aan. De oproep van de premier is natuurlijk ook van mensen, alsjeblieft, let op wat jullie doen. En let op alle COVID-regels en neem afstand, zorg dat je niet met veel mensen bij elkaar bent. Dat was ook een grote zorg wat wij vandaag hadden. Hè. Alle medewerkers die bij elkaar op een plekje zijn, heel dicht bij elkaar, is niet het goede voorbeeld. Is ook niet zoals het moet zijn. En ik hoop ook niet dat dat uiteindelijk ook nog weer consequenties gaat brengen. Maar we liggen nu ongeveer rond het moment dat het nieuwjaar bekend wordt. Hè, wat de nieuwjaarsevents teweeg hebben gebracht. Ik hoop dat het niet heel erg veel meer stijgt. En dan verwacht ik ook dat we het onder controle houden. Para año pasado, dado momento, hasta personal de hospital estaba también malo door el propio COVID. Capone, que varias operaciones no por tomar lugar que no tenga ver con COVID. A ver, la situación también es con los tengo meer parte aquí. Nou, de reguliere zorg die vindt nog steeds plaats. Dus die hebben we niet afgeschaald. En we bekijken per dag wat we daarmee doen. Want we realiseren ons ontzettend, en dat hebben we natuurlijk de afgelopen maanden gezien, is dat COVID is natuurlijk eigenlijk de nieuwe grote ziekte geworden. En ja, misschien is het wel gevaarlijk als je zoiets zegt, maar wordt ook soms wel vergeten wat de enorme psychologische impact is en ook lichamelijke impact voor alle andere mensen. We zien natuurlijk dat er uitgestelde zorg heeft plaatsgevonden en dat daar dan mensen met kankers gewoon echt te laat het ziekenhuis zijn ingekomen en zijn behandeld. Dat willen we kosten voor wat kost voorkomen. Dus we willen zo lang mogelijk doorgaan om en die COVID-patiënten te helpen, maar ook al die andere mensen die recht hebben op zorg en de zorg nodig hebben. Y finalmente, Protocolo también año pasado, dado un momento, está anunciado que está escala up lo que está posibilidad de más camba, más personal, pero de hecho, en realidad, está en verdad cama y más gente, pero el cama no estaba operacional. Está de facto, no tem, pero no tem, pues sobra, no hay en otro para el vida operacional. AOE, quanto cama tem operacional para patiënten die COVID? We kunnen tot 22 bedden op de ICU gaan. En daar hebben we ook de mensen voor. Dat ligt nu met name omdat we de apparatuur hebben. Die is ook operationeel. En ook omdat we de ondersteuning hebben van AMI. Dat is extern personeel waardoor Nederland wordt bekostigd. En wat uit heel de wereld komt. Die mensen komen van België, Groot-Brittannië, Amerika, Canada, Zuid-Afrika. Die mensen helpen ons op dit moment enorm mee om onze eigen mensen te ontlasten, maar ook met name natuurlijk om die afdelingen te kunnen bemensen. En de Nederlandse overheid zijn we nu mee in onderhandeling. Dat is nog niet formeel, maar het lijkt wel of we dus een 6-maandse verlenging krijgen na eind februari. Dus dat betekent dus dat we na februari nog 6 maanden extra ondersteuning krijgen uit Nederland voor personeel. En dan heb je het dus echt over 40 tot 60 mensen die we extra kunnen krijgen. En dat helpt ons enorm. Ja, klopt. En dat is natuurlijk ook waarom de maatregelen door de overheid zijn ingesteld om ervoor te zorgen dat er 's avonds niet te veel auto-ongelukken plaatsvinden. Want als daar dus een trauma plaatsvindt en iemand moet daardoor op de IC opgenomen worden, neemt zo iemand natuurlijk een bed in beslag. Het kan ook zijn als je hersenbloeding krijgt of natuurlijk een ander groot medisch probleem. Dus we proberen altijd ook bedden over te houden voor andere zieken. En daar proberen we ook dagelijks mee te schipperen. Te queda parte del horario de toque de queda. Aquí como sobra implementar toque de queda netamente para evitar cantidad de accidentes of actos traumáticos com nota de COVID, pero que si tiene ICU que te stroba e capacidade para COVID pacientes não. O problema está que aparentemente net todo accidente de trauma está sucede para fora de horário de toque de queda. Die situatie daar? Ja, en nog steeds heel veel ongelukken vinden ook gewoon thuis plaats. Die vinden wanneer ook op de dag plaats. Dus ja, ik denk dat de avondklok dient er natuurlijk met name toe om te zorgen dat mensen niet uiteindelijk
stomdronken de straat op gaan, waardoor in ieder geval een aantal mensen minder snel het ziekenhuis inkomen, maar ook om samenscholingen te voorkomen, waardoor er minder besmettingen plaatsvinden. Lastig is natuurlijk wel, is dat er dan mensen eerder misschien in grotere groepen thuis gaan zitten. Dus dat is ook het spanningsveld van de DVG en de overheid. En dat blijft natuurlijk gewoon een campagne van let op dat je niet alleen buiten met heel veel mensen zit, maar ook binnen in je eigen huis niet al te grote parties organiseert. Titular Clay, Noticia Klaar.